Goedenavond, verhalen van vluchtelingen. Je hoort ze hier in Heerlen op Cultura Nova. Dankzij Els Huver, dankzij Branko Popovic en dankzij Jeffrey Sprenger. We praten ook over deze reusachtige schilderingen vandaag. Die je overal in Heerlen ziet en die de stad een bijzonder aanzien geven. En Aisha is er, winnares van de kunstbende. Zij zorgt voor de muziek en dan nog lekker bikken. Dat allemaal in Cultura Nova TV. En niet alleen lekker bikken, maar ook heel veel bikken. Want Maher, de Syrische kok die hier naast me staat, hij kookt normaal gesproken bij Mares in Maastricht. Vandaag is hij bij ons. Dit is 1 schaal en het worden er straks 5. We hebben 5 schalen. Wat ga je voor ons maken? Ik heb al 5 mensen gekozen uit het Midden-Oosten, uit Syrië, Damascus. Dit zijn voorgerechten, vegetarisch, die je zou kunnen eten met brood. En ja, het is mutabbal, hummus misschien is het meeste bekende. En dan heb ik roergebakken tuinbonen Nou, met tzatziki. je maakt me heel nieuwsgierig, Frans. Ik hoop dat je een goede honger hebt vandaag. Nou, ik heb in ieder geval een volle tafel geregeld. Dus ik hoop dat zij honger hebben. 5 schalen, daar moeten we toch met z'n allen aan werken. En die volle tafel is er dankzij die kapsalon die op Cultura Nova staat in Heerlen. Het is geen echte kapsalon, want het gaat niet om knippen en scheren. Het gaat om je hoofd, dus het heet nu Kopsalon. En je moet op een knopje drukken en dan krijg je verhalen te horen van vluchtelingen. Met je hoofd. Zo. En begin maar. Sst. Luister. Samma. School. Samma is 8 en sinds 10 maanden in Nederland. Ze weet wat ze wil, ongeveer. Ik wil alles. Ik ben groter. Ik wil brandweervrouw worden. Of dokter misschien. Of tandarts. Of zuster. Ja, ik ga mensen helpen. Sst. Luister. Abdelrahim. Moederdag. Ik heb een plankje gemaakt met een lint er doorheen. En daar staat love you, hartje, I love you. En dan, jij bent de beste van de hele wereld. Goed, ja, je hoort dus 4 totaal verschillende, maar wel bijzondere verhalen. Maar ik ga niet te veel verklappen. Als je ze ook wil horen, dan moet je toch echt even zelf naar de kopsalon komen hier op Cultura Nova. Ja, of je vraagt de maakster aan tafel, dat kan ook. Els Huver, welkom. Wat zijn dat voor verhalen die we laten horen krijgen? Het zijn 4 verhalen in de stoel, zoals je net zag. En 2 verhalen in een telefoon, die we ook nog naast de wagen hebben staan. Verhalen van mensen die in Heerlen wonen, verblijven. Maar die hier niet oorspronkelijk vandaan komen. Het zijn vluchtelingen, maar die wel al iets delen over zichzelf. En over hoe zij in het leven staan of waar ze mee bezig zijn. Geen zware verhalen. Meer, ik zie het als kleine ontmoetingen met mensen die hier nieuw zijn. Ja, want het gaat bijvoorbeeld niet over een vlucht of over trauma's die ze hebben opgelopen of over oorlogsgeweld. Heel bewust niet. Waar gaat het wel over? Noem eens 1 voorbeeld. Nou, het gaat bijvoorbeeld over... ik heb een jonge Rateb, die vertelt over dat hij de Nederlandse geschiedenis is gaan studeren. Van, goh, hij legde mij iets, hij vertelde mij dat Amsterdam niet altijd de hoofdstad is geweest. Maar dat het eerst Den Haag was en dat de broer van Napoleon, die was daar, zeg maar... Die had daar wat zeggen en die vond Den Haag te nat. En die heeft daarom gezegd, maak van Amsterdam maar de hoofdstad. Dat wist ik niet. En hij kijkt met een hele frisse blik naar Nederland. En daar deelt hij iets over. En ik heb nu de clue nog niet verraden. Maar het zijn dus kleine bespiegelingen. Dit is ook maar 1 verhaaltje. De anderen zijn weer helemaal anders. Ja. Dingen die mensen bezighouden. En die hebben eigenlijk ook min of meer te danken aan jou, Jeffrey Sprenger. Jij bent al een tijdje verbonden aan het asielzoekerscentrum in Heerlen. En al deze vluchtelingen zijn Heerlense vluchtelingen. Ja, dat klopt inderdaad. Je hebt ze uitgezocht. Ja, voor veel mensen zou je denken dit is een speld in een hooiberg. Maar voor mij was het toch wel iets makkelijker dan de andere mensen dachten. Hoe heb je ze gevonden dan? Nou, als je al 2 jaar werkzaam bent om het asielzoekerscentrum en je leert heel veel bewoners kennen, dan weet je toch wel welke mensen je nodig hebt voor de verhalen waar Els naar op zoek was. Dus voor mij was het toch wel een stuk makkelijker. Ja, want ze moeten je ook vertrouwen en ze moeten jou ook vertrouwen, die vluchtelingen, om dat verhaal te vertellen. Ja. Ja, ik was heel nieuwsgierig. Ik heb het nooit gevraagd. Want jij hebt het aan mensen gevraagd, hè? Dat was Vitor en die kinderen. En die zeiden meteen ja. Want er waren ook mensen die zeiden van nou, dat zie ik niet zitten.
Nee, eigenlijk iedereen stond er wel voor open. En het is vaak wat je al aangeeft van mensen hebben vertrouwen nodig. En als ik dan al aankom van we hebben een verhaal en dit is goed om te doen en leuk om te doen, ook voor jezelf, dan hebben ze al iets van het verlaagt echt de drempel. En ze vonden het gewoon gigantisch leuk om te doen. En ze stapten ook gewoon in het onbekende. En dan zeg je ook, dan laten we dat verhaal horen in een kopsalon op Cultura Nova in Park Urbana in Heerlen. Hadden ze helemaal geen probleem mee. Ze vonden het zelfs mooi. De vraag is natuurlijk, wat heeft het voor zin om die verhalen te vertellen? Wat hebben we daaraan? Ja, ik ben niet bezig met het. Het is geen activisme of zo. Het is niet zozeer dat ik denk van het moet heel veel zin hebben. Ik zie het als kleine ontmoetingen tussen mensen die hier wonen en al heel erg lang leven en de nieuwkomers. En natuurlijk denk ik dat als je naar elkaar wil luisteren, dat er daardoor wat verbinding kan leggen. Want wij horen en zien natuurlijk heel veel informatie via media over vluchtelingen. En dat is altijd vaak vanuit één perspectief. En heel anoniem, hè? Dan gaat het om groepen, cijfers, de vluchtelingen. Ja. En dan heb je er geen beeld bij. En hier heb je ook geen beeld bij. Ja, je ziet ze niet, waardoor dat je ze hoort en alles ligt in die stem besloten. Ja. Is er toch een contact? Mensen komen naar buiten en zijn geraakt of ze zijn heel vrolijk. Dus straks was er een meneer die wilde eerst niet. En die was namelijk heel gestrest. En ik kwam net terug van zijn werk en hij had heel weinig concentratie. Ik zeg, nou, Bofje, het zijn hele korte verhalen. Kom even. Oké, dus ging hij toch zitten en hij heeft ze alle 4 geluisterd. En hij kwam naar buiten en zegt hij van, zo, nu ben ik relaxed. Mooi. Branko Popovic, je hebt ze net ook gehoord. Je bent kunstenaar, modeontwerper, organisator van de Fashion Clash. Wat vond jij van die verhalen? Ik vond het heel bijzonder wat ik zo mooi vond. Het zei tegen ook in de eenvoud. Dus dat zou inderdaad gewoon een heel eenvoudig, soort bijna anekdote vertellen van hun leven. En dat is natuurlijk waar een ontmoeting mee begint natuurlijk. Je ontmoet elkaar op allerlei manieren. En dat is niet in eerste instantie een beladen verhaal, maar dat kan ook iets heel eenvoudig zijn. Dus, en sommigen deelden wel. De jongen die vertelt over van zijn ouders en de moeder. Dat is natuurlijk, je ziet ook dat zo'n emotie in de stem. Dat is wel heel bijzonder om op die manier. Die nieuwsgierigheid die er niet altijd is om kennis te maken met mensen die er wonen in die stad, zeg maar. Ik behoor aan je accent dat je spreekt geen vloeiend Heerlens, wel vloeiend Nederlands, maar ook vloeiend Kroatisch. Je bent zelfs vluchteling, geboren in Zagreb. In de oorlog op 12-jarige leeftijd ben je naar hier gekomen. Ja. Vertel jij vaak dat verhaal over je vluchtelingenschap? Nee, het is eigenlijk pas sinds vorig jaar dat het in het media zo heel erg aanwezig was. Dat het een paar keer voorkwam dat ik zo uitgenodigd werd om daarover te vertellen. Maar in die 20 jaar heb ik het nooit in openbaar dat is ook niet ter sprake gekomen, behalve in privésferen dat het soms, oh ja, inderdaad, was ooit vluchteling. Maar het is heel raar dat het aan de ene kant ga je er zelf ook niet mee rondlopen van de hele tijd die verhaal liggen vertellen. Maar mensen zijn daar ook niet in geïnteresseerd? Is dat wat je beweegt? Niet altijd of zo. Het is bijna alsof het soort van, oh ja, het is er wel, maar het is er niet. En wat is het? Want je bent natuurlijk zelf ook, en je wilt het ook niet mensen lastig vallen, oh, dan kom ik weer met mijn verhaal. Ja. Dus op een gegeven moment wil je ook zo dat parkeren. En het is soms lastig hoe je daarmee omgaat of zo. Van, ga je dat steeds gebruiken? Ik had wel zelf zoiets van nu dat ik dacht, oké, het is weer zo actueel. We hebben blijkbaar niks geleerd over het ontvangen van mensen. Vond ik het wel belangrijk, ook vanuit soort plek die ik heb in de samenleving, om daar iets over te vertellen. Dat een vluchteling niet een soort van onnuttig wezen is, zeg maar. Je hebt ook in asielzoekerscentra gewoond? Ja. In Grote. Ja. En daar was het gezellig? Nee. Om maar eens een woord te gebruiken? Nou ja, je maakt natuurlijk, waar je ook bent als mens, je zorgt ervoor dat je je leven inricht met de mogelijkheden die er zijn. Maar het is niet gezellig in de zin, want je bent, als je zeg maar wacht op je asielprocedure, dat is nog niet zeker of je in Nederland mag blijven. Dus je leven is heel onzeker, je bent toch in een soort van niemandsland. Ja. Eigenlijk. Ja, je probeert wel dat leven wat aangenamer te maken op zo'n asielzoekerscentrum. Bijvoorbeeld door die mensen ook vrijwilligerswerk te laten doen. Ja. Bijvoorbeeld hier op Cultura Nova. Inderdaad. Wat doen ze hier? Ze hebben de afgelopen dagen vooral meegeholpen bij het ontwerp van Grostet. Dus vooral met de Cordon d'Or. Dat gebouw wat we dan op de achtergrond misschien nog zien staan? Gebouw maken, veel voorbereidingswerk treffen. En men vindt het gewoon zo geweldig dat ze zeggen van, hey, kunnen we morgen gewoon niet terugkomen? En ik had zoiets van, ja, ik wil ze liefst gewoon allemaal gewoon 1 dag laten proeven. Maar dan blijkt het gewoon zo positief te werken dat men zegt van, ja, ik wil morgen ook gewoon heel graag. En dat is zinvol omdat ze iets zinvols doen, maar ook denk ik omdat ze mensen ontmoeten. Ja, een zinvolle dagbesteding hebben ze nodig, want ze verblijven in een asielzoekerscentrum waar ze voor de rest
weinig dagbesteding hebben. En als ze dan uiteindelijk buiten het AZC komen, zeggen ze van we vinden het zo fijn om mensen te leren kennen. En we zijn eindelijk weg van het centrum. Het is zo fijn voor ons. Ja. Er is veel verveling daar. Er is veel verveling daar. En er zijn mensen die er wat aan proberen te doen. Maar er zijn zoveel mensen, je kan ze niet allemaal bezighouden. Niet alleen verveling, maar heel veel problemen onder elkaar. Natuurlijk ze komen natuurlijk, heel veel mensen zijn heel getraumatiseerd. En dus dat zit natuurlijk allemaal bij elkaar in een ruimte. En dan heb je natuurlijk iets nodig. Je wilt eigenlijk gewone dingen doen. Dat is het eigenlijk vaak. Is dat niet iets wat je negeert met je kunstproject? Dat veel mensen toch ook met een trauma komen en dat ze een hele hoop problemen achter zich laten en met problemen hier aankomen? Dat heb ik bewust even buiten gelaten. Omdat het ook niet is dus ik merk dat bij mezelf. Ik ben heel geïnteresseerd. Maar als ik op een gegeven moment weer een verhaal hoor of lees over die vreselijke tochten die mensen moeten maken om hier te komen. Dan ga ik mezelf ook een beetje beschermen en afsluiten. Want het is gewoon heel erg heftig allemaal. En ik probeer juist met de verhalen mensen weer op een niveau waar je elkaar kan herkennen. Waar je elkaar kan vinden laten ontmoeten. En dat is niet op het niveau van trauma. Daarbij wil je best luisteren, maar daarin herken je niks. En hier in deze verhalen herkent iedereen eigenlijk wel wat. En ik merk trouwens bij het interviewen, als ik dan toch daar een beetje aan raakte, hè, bij die verhalen kwamen die heftig waren, dan viel er ook zo van een luikje omlaag en dan was het dat was meteen bij de vluchtelingen? Bij de vluchtelingen. Dat was voor hen heel moeilijk om erover te praten, want het is allemaal zo vers. En ze vonden het heel fijn om over andere dingen te praten. Er ligt een gastenboek bij, kun je inschrijven als je naar buiten komt. Het mooiste die ik las, dat was, je bouwt eigenlijk een brug van begrip. Je bouwt bruggen van begrip met die verhaaltjes. Als het zo makkelijk is, dan is die problematiek van vluchtelingen toch binnen de kortste keer opgelost. Nou, dat ga je althans de problemen tussen de autochtone bevolking. Ja, ik denk dat daar in die ontmoetingen, of die dus nou fysiek is of door het laten luisteren van verhalen, dat daar nog best wel wat te winnen is. Dat is best een hele mooie toegankelijke vorm. Heel weinig voorbeelden zoals wat jij maakt in jouw werk. Het wordt heel weinig gefaciliteerd om die ontmoetingen mogelijk te maken. Het is erbij. Ik weet nog, toen ik daar woonde, er was dan 1 keer per jaar een soort open dag. Maar dat was vaak heel raar, omdat... Heel kunstmatig. Ja, het is heel gemaakt. Dus je moet soms op een heel menselijk niveau mensen met heel eenvoudige dingen benaderen. We hebben ook bij Fashion Clash dat mensen vrijwilligerswerk wilden doen. Dat ze eigenlijk gewoon, ze willen iets doen omdat ze denken, ik hou van mode, dus ik wil daaraan meehelpen. Oké. Daar is Jeff hier mee bezig. Ze voetballen ook, ze komen andere mensen tegen. En als ze die niet tegenkomen, dan kunnen wij ze ontmoeten in de kopsalon van Els Huver. Heel Cultura Nova, gratis te bezoeken. Ja, hoor. Ja, achter de Spiegeltent, Park Urbana. Dankjewel. Ja. Er was hoog bezoek vandaag. Ik weet niet of ze bij jou geweest is. Helaas niet. Van deze mevrouw. Ze is niet geweest, hoor ik van Els. Dat is een hele bijzondere plek waar je niet bent. Nou, dat kan je wel zeggen. Echt heel bijzonder. Alsof je in een andere wereld bent. Ja, Branko begint meteen te lachen, want dat is de mevrouw die over de subsidie gaat. De minister van bijvoorbeeld Cultuur, die was vandaag hier. Straks horen we haar uitgebreider. Nu horen we uitgebreider Storkski en het Limburgs Jeugdorkest. Die hadden we van de week hier aan tafel zitten. Die spelen samen het album van Nirvana, Nevermind. Jij was daar gisteren. Ik was daar gisteren en het was een volle bak en vol energie. Het was geweldig. Het was tof? Ja, absoluut. Nee, het was leuk, zeiden de muzikanten zelf. Hoe was het? Leuk. Het was ook maar net. Het paste net inderdaad. Zowel op het podium als in de zaal. Maar dat zorgt ook wel voor een... bepaalde intimiteit of zo, toch? Ja, en ook een hele... de energie in zo'n kleine ruimte van zoveel mensen explodeert bijna. Het was ontzettend proppig. We kwamen er eigenlijk net in. Ja, je zit een beetje als haring in een ton. En dus dat is voor het geluidsniveau natuurlijk niet zo prettig. Maar ja, dat is, maar eenmaal als de energie van die nummers loskomt, dan hou je dat ook heel moeilijk tegen. Isn't me, have a seat, let me clear. I thought it was brilliant. It was a great show. Kurt Cobain would have been proud. It was really good, yeah. Ik vond het perfect. Ja. Fantastisch, toch? Ja, helemaal te gek. Maar dit was echt iets unieks. Ik vond het heel mooi. Ja. Ik moet zeggen, ik vond het geweldig wat ze presteren. Ja, want Nirvana, zei ik dat gaat? Wat heeft? Nirvana, zei ik dat Nee, dat zijn me niks. Dus de muziek wordt voor mij vreemd. Muziek uit mijn periode, toen ik nog 13, 14 jaar was. En ja, die energie, samen Storkski, die doet het echt fantastisch. En dan dat orkest erbij, echt helemaal te gek. De plaat blijft overeind.
Ja, dat zeker. Dat zeker. De leeftijd was heel verschillend. Er waren jonge mensen, er waren wat oudere mensen. Ik denk dat het een hele leuke verdeling was van verschillende mensen. De ene is meer voor de orkest hier, de andere meer voor de band. En ja, een mooie blend, zeg maar. Het is zelfs een dag later nog moeilijk om stil te blijven staan bij het horen van deze muziek. Maar Ja. Het begint hier al aardig vol te raken. Allemaal gerechten uit de Syrische keuken. Ja. Van wie heb je zo lekker leren koken? Van mijn oma. Je oma. Ja. Je vertelde mij dat je al in 1986 naar Nederland, of in ieder geval bent gevlucht uit Syrië. Ja. Via Italië naar Nederland bent gekomen. Klopt. Ja. En je hebt dus je kennis over de Syrische keuken meegenomen naar Maastricht. Ja. Ja, inderdaad. Wat typeert nou, zeg maar, de Syrische keuken? Wat het Syrisch typeert het eigenlijk, het is een keuken van eenvoud en raffinement. En je begint je eten met verschillende voorgerechten. Dus een soort tuin voor je. En dan heb je het hoofdgerecht. En misschien dat is wel wat de Syrische keuken typeert, ja. En eigenlijk is dit niet eens echt de Syrische keuken. Het is wel Syrisch, maar vooral de Damascuskeuken, hè, waar je uit kookt. En jij vertelde mij dat is het allerlekkerste wat je kunt eten. Waarom vind jij dit het allerlekkerst? Damascus is een antieke stad. Is nu boven de 5000 jaar uit. Continu bestaat. En het was de hoofdstad van de hele wereld al 3 keer geweest. Het was een handelsstad. En dus daarom is die culinaire niveau is tot zo hoog geklommen, denk ik. Daar heeft het mee te maken. Is het niet lastig voor jou om met lekker eten bezig te zijn, terwijl je weet dat de mensen in jouw thuisland het zo zwaar hebben? Nou, natuurlijk. Dat doet wel pijn, ongetwijfeld. Maar eten, dat soort gerechten, dat is eigenlijk... Kijk, als je thuis mist, dan ga je dat soort gerechten maken. Dus dit helpt jou eigenlijk? Dat helpt wel even, ja. Okay. Nou ja, ik moet me wel beheersen, want het ruikt allemaal heerlijk. We gaan het zo meteen aan tafel proeven. Ja. 5 schalen, er zitten 3 man aan tafel en Marloes komt zo meteen terug. Dus dat is een schaalde man. Maar dan houden we niks over voor Aisha. En dat is jammer, want zij heeft kunstbende gewonnen. Niet alleen in Limburg, maar ook in heel Nederland. Het is fantastisch. Ze staat dit weekend op Bruis. Vanavond staat ze tegenover de Nieuwe Nog. En nu staat ze hier met haar band. Maar eerst speelt ze helemaal in haar eentje. Aisha Sherif. Zo won ze ook kunstbende met haar gitaar, met haar prachtige donkere stem. Helemaal in haar eentje en haar spannende liedjes. Straks horen we de rest van de band. Maar eerst gaan we eens
praten over graffiti. Want is het nou geklieder met spuitbussen of is het eigenlijk veel meer? Nou, in Heerlen is het in ieder geval de afgelopen jaar meer geworden. Want daar zijn zo'n 50 muren onder handen genomen door een legertje internationale kunstenaars. Die er hele mooie dingen mee hebben gedaan. En dat heet street art. Dat waren er een flink aantal. Er komen er tijdens Cultura Nova weer een paar bij. Mark Maurer, architect en bestuurslid van de stichting Street Art. Hebben dit soort schilderingen Heerlen nou de afgelopen jaren mooier gemaakt? Ja, ik denk het wel. Dus Heerlen is ooit een industriestad geweest, daarna een drukstad. En er zijn denk ik in het verleden heel veel stedenbouwkundige fouten gemaakt. Er zijn veel lelijke, lege muren. Dat kun je negatief zien, maar je kunt het ook als iets positiefs zien. Namelijk een kans om schilderingen op te maken. De stad zien als één grote canvas. En nou ja, ik denk dat samen met de graffiti-cultuur die zich ontwikkeld heeft naar een urban art cultuur, dat Heerlen meegegroeid is en dat van de vruchten geplukt kan worden. Oké, Renies Martens, jij bent curator van Heerlen Murals. Er is een toeristische route inmiddels, een wandelroute, een fietsroute. Is dit ook wat je voor ogen had een aantal jaar geleden? Wij als stichting hadden het wel bedacht om het zo te kunnen ontwikkelen. Om juist niet alleen de kunstvorm een hart onder de riem te steken, maar daarnaast ook de stad te kunnen in te zetten. Zodat mensen de stad op een andere manier leren kennen. Want je komt dan op plaatsen waar je normaal nooit zou komen. Ja, juist. Ja, zij het te voet, op de fiets of met de auto. Dus je leert je streek op een nieuwe manier kennen. Ja. Maar Heerlen is natuurlijk niet de mooiste stad van Nederland. Daar kunnen we denk ik wel heel eerlijk over zijn. Oh. Toch? Ja. Toch? Ze knikken allemaal. Ja. Maar trekt dit project ook mensen van buiten naar de stad toe om eruit te komen kijken? Het trekt mensen van buiten naar de stad. Maar Heerlen heeft ook heel mooie mensen. Ik bedoel, het gaat niet alleen om de stenen. Het gaat ook om de bezieling. En die bezieling die voelen wij met de dag groter worden. En die vind je dus terug in de kunstwerken die hier op muren geschilderd zijn? Heel veel kunstwerken die wij gerealiseerd hebben. Het mooie aan street art is dat heel veel van die kunstenaars graag werken met de context van de omgeving. Of de context wat in de wereld speelt. En dat Heerlen juist die mensen mogelijkheid biedt, dat is een 1 en 1 dat 3 wordt. Serge, jij bent kunstenaar en een van jouw installaties wordt morgen geïnstalleerd hier tijdens Cultura Nova. Jij geeft er weer een nieuwe draai aan. Leg eens uit. Nou ja, ik zit hier sowieso als helemaal niet eigenlijk... nou ja, ik hoor er eigenlijk helemaal niet bij. Want ik ben helemaal niet zo'n iemand die van die prachtige schilderingen maakt op gebouwen. Nee, maar jij maakt installaties. We hadden heel veel eten, dus we dachten we nodigen hem toch uit. Allemaal goed. Ik ben multi-inzetbaar. Maak je geen zorgen. Nee, ik heb een beeld gemaakt wat eigenlijk iedereen die langskomt moet inspireren tot grote daden. En soms als ik hier door de stad, want ik kom niet hier uit de buurt. Ik kom de stad hier in en ik zie eigenlijk ontzettend veel al gedaan. Ik vind dus helemaal niet dat dit een lelijke stad is, of geen mooie stad is. Ik vind het een prachtige stad. Ik kom uit Amsterdam en ik zie hier alleen maar mogelijkheden. Ik zie hier alleen maar schoonheid en ik zie dat er al heel veel gedaan is. Mijn werk gaat over dat er nog meer moet gaan gebeuren en ik hoop dat ik daar iets kan bijdragen. Okay, de street art met een boodschap dus, René. Ja, als ik daarop mag inhaken. Het is ook niet zo street art, urban art. Het gaat over kunst, art. En dat wij murals en Heerlen samengevoegd hebben is om Heerlen gewoon op een andere manier op de kaart te zetten. Dat hebben we een aantal jaren gedaan, 2013. En daarmee hebben we jaarlijks gewoon een thema genomen. Het thema van dit jaar is je gaat het pas zien als je het door hebt. En daarmee willen we ook een startsein geven dat het meer is dan alleen muurschilderingen. En je hebt bij die muurschilderingen wel altijd het gevoel, hè, dat heb je bij veel kunst natuurlijk, van hoe flikken ze dat? Hoe doen ze dat? Ja. Zo groot en dan je bent totaal het overzicht kwijt lijkt me als je daar aan het pinselen bent. Op zo'n flatgebouw bijvoorbeeld? Ja. Kwestie van vakmanschap. Ja, maar een klein tipje van de sluier.
Nou, het is heel interessant, want iedere kunstenaar werkt weer op zijn eigen manier. En het leuke van deze jongens is dat de kunstvorm omhelst heel veel lef. En dat hebben ze opgedaan in de tijden dat ze het niet legaal mochten doen. Dus door die lef neem je ook meer risico's en dan ga je ook al van tevoren plannen bedenken hoe je iets gaat uitvoeren. Dus daar zijn ze heel goed in. Ja, en dat heeft zich nu vertaald in een nieuwe voorhoede. Maar Mark, nog even naar jou. Ik kan me voorstellen dat je als architect niet altijd blij mee bent als er mensen met spuitbussen op je gebouw spuiten. Nee, dat denk ik niet. Maar kijk, in de 80 jaren was dat zeker zo. Als een gebouw graffiti opkwam, dan werd het 10 jaar later afgebroken. Dat was het feit, dus de architecten zijn er dan niet blij mee. Maar ondertussen, zoals ik net zei, die kunst heeft zich verder ontwikkeld. En die kan juist nu ook lelijke gebouwen omhoog tillen en ervoor zorgen dat ze juist niet gesloopt worden. En dat ze een langer leven hebben. En zijn omwonenden daar ook altijd blij mee? Wij krijgen eigenlijk alleen maar hele positieve reacties. En Renice die is er natuurlijk mee bezig om de beste uit de hele wereld hier naartoe te halen. En dat maakt wel een verschil. Het is wel een bepaalde kwaliteit. En de muren die worden ook gekozen in overleg met de omwonenden. Hè? Dus Renice gaat naar de mensen toe en zegt, is dit een muur voor zo'n project? En hij maakt eerst de mensen enthousiast en dan komen ze pas. Tot slot, zou je toch nog even concreet kunnen aangeven, want we zijn hier nou toch in Heerlen. Wat is er nou zo mooi aan Heerlen? Nou, voor mij is het, wat ik dus, er werd net gezegd van de lelijke, die zijkanten van die gebouwen, dat zijn voor mij een soort van plaatjes, momenten, zeg maar, de mogelijkheden om meesterwerk te maken. En in Amsterdam is alles tegen elkaar aan volgezet. En hier is het open, dus hier vrij. Is ruimte voor kunst. Ruimte, ja. En die ruimte wordt ook genomen. En dat vind ik buitengewoon inspirerend om te zien. Oké. Nou, ben je geïnspireerd door dit verhaal? Je kunt de murals natuurlijk 24/7 bekijken, want die staan allemaal buiten. Mocht je meer willen weten over street art, er is een pop-up expositie die tot en met zondag hier in Heerlen te zien is. Ja, en doe iets. Hè? Doe iets. Doe iets. Doe iets, dat is ook het motto voor Den Haag. Want de verkiezingen komen eraan, dan komen ministers altijd graag het land in. Ook deze mevrouw, die hebben we toch op camera weten vast te leggen. Kijk, daar achter de blaadjes zit ze bij bijvoorbeeld Jo Koenen, architect van de Internationale Bouwausstellung, een project in Heerlen. En die minister die ging ook hier dat opblaasbare kathedraaltje in. Daar moest ze wel haar schoenen voor uitdoen, de pumps gingen in een kistje. En toen liep ze naar binnen en toen konden we haar vangen. Achter de blazer. Collega Niels Rompen, die vroeg haar waarom ze eigenlijk hier was. Nou, om te leren wat er op cultureel gebied allemaal gebeurt in Limburg. Om daar met betrokkenen, kunstenaars, maar ook leiders van muziek, van theater, wethouder, provincie, te praten. Wat doen jullie nou en wat zijn jullie ambities? Er was ook bij de laatste keer bij het Fonds Podiumkunst de subsidieverdeling was er toch veel kritiek, ook vanuit de provincie. Ja, wel complimenten, maar geen centen. Gaat dat in de toekomst wellicht veranderen nu u hier bent geweest? Ik maak met Prinsjesdag de totale begroting bekend. En dan zal het beeld echt definitief worden over wat er nu landelijk aan subsidies over heel Nederland en dus ook aan Limburg wordt gegeven. Dus voor het definitieve besluit moet u nog heel even wachten. Ja, maar ja, van de andere kant, die plannen van Prinsjesdag, die lekken altijd veel te vroeg uit. Dus hou L1 in de gaten voor de echte plannen. Syrisch eten voor onze neus. Zo. Maar je hebt je goed uitgeleefd. Het ziet er heerlijk uit. Blij dat we niet geluncht hebben. Fijn, ja. Ja, hebben we ook wat vorkjes, want dan kunnen we even proeven. Misschien wat vorkjes, is dat een idee? Mag ik? Dank je. Nou, deze is voor u. Deze is voor u. Ik geef u toch dat u even een hapje kunt nemen en als fijnproever meteen een oordeel kunt vellen. Ja, hap. Wat is het? De naam is mutabbal. Het is gerookte auberginemousse met tahina en yoghurt. En wat erop staat is granaatappelpietjes, olijfolie en vers mint. Wauw. En heren. Oh. Ze vallen er stil van. Er zit diepgang in. Diepgang, ja. Het is ook zoveel diepgang dat we er ons daar even aan moeten wijden. We komen morgen met een uitgebreid verslag. Dank u wel alvast. En verder nog te eten bij Mares, al dit eten. Aisha, we bewaren wat voor jou en voor de jongens van de band. Vanavond hier bij de Nieuwe Noord in Heerlen. Dit weekend nog op Bruis. Aisha Sharif.